Een Bosch Performance Line CX. Kom maar, daar is die. Zo. Nou, dan gaat die erin. Het is niet heel groot. Dat is ook mooi, want dan past het er nog een beetje in achter de behuizing. En wil je hem dan vastdraaien, dan heb je dus een M801 nodig. Hij rolt gewoon dubbel erop. 18 tanden gaan erop. Ik heb een andere mountainbike gekocht. Dit keer eentje waar vanuit de fabriek al een motor onder zat. Een Bosch Performance Line CX. Ik moet zeggen, het rijdt fantastisch. Er moest alleen wat onderhoud gebeuren. En ik wilde de motor even grondig schoonmaken. Dus ik heb alle beschermkappen eraf gehaald. Ik kwam erachter dat een van de beschermkappen behoorlijk ingescheurd is. Dus ik moet even kijken of daar een vervangend onderdeel voor is. En wat ook ontbreekt is dit kapje. Ja, het aansluitpunt voor de oplader zit hierachter. Dus dat wil ik ook graag weer origineel dicht hebben. Verder ontbreekt hier een rivet, een blindklinkmoer. Die wil ik er weer in hebben, zodat we een flesje kunnen monteren. Het is van oorsprong een fiets uit Duitsland. Waarschijnlijk gekocht bij een van de winkels van Lucky Bike. Ik heb wat onderhoudhistorie erbij. We gaan er een nieuwe ketting op zetten. De motor heeft bijna 8000 gedraaid. En volgens mij is die nog nooit uit elkaar geweest. Nou, deze motoren staan erom bekend dat ze water binnenlaten via de lagers aan de buitenzijde, dus links, rechts. Ja, ik moet zeggen, als ik deze draai, dan heb ik wel eens video's gezien waarbij het geluid heel duidelijk is. De lagers zijn op. Dan is er dus water binnengekomen. Is de boel gaan roesten. Al het vet is verdwenen. En dan zijn de lagers heel luidruchtig. Er zijn revisiesetjes voor. Maar voordat ik een revisiesetje aanschaf, ga ik denk ik even de motor openhalen. Om even binnenin te kijken of er misschien water naar binnen is gekomen. En even een aantal lagers voelen hoe ze lopen. Nou, valt het mee, zet ik hem gewoon weer in elkaar. En ja, nu ik hem toch uit elkaar heb, kan ik hier ook meteen de bedrading loshalen. En een full speed tuneboxje ertussen zetten. Zodat de maximumsnelheid naar 45 kan. Dus aan de slag, motor eraf en openhalen. Zo. Oh, dat ging wel heel makkelijk. Deze dan. Als die ook zo makkelijk gaat. Ja, inderdaad. Kijk, ik heb de fiets op de kop staan. Zodat niet ineens de motor eruit valt of zo als je het verkeerde boutje los hebt. Hij blijft gewoon rusten in het frame, ook al is die los. Ik heb hier een T30. Die past goed. Nou, nog even de inbus bekijken. Een 6. Is de 6 oké? Ja, deze is 6. En die ook. Ja, met een ringetje. Ja. Geen kabels, nee, dat niet.
Kijk, dat is mooi hè. Die beugel, die houdt de moertjes vast. Ze kunnen er ook niet aan de achterkant niet uitvallen. Slim gedaan hoor. Deze deksel eraf halen. Je kan zien, hier zit allemaal nog siliconen kit in of een ander soort kit. Dat wil zeggen, dat lijkt af fabriek en is hij dus nog nooit open geweest. Nou, dat klinkt eigenlijk best oké. Dit klinkt ook oké. Mooi. Deze. Ja. Klinkt ook goed. Nice. Maar ik ben toch nieuwsgierig. Ik ga toch even kijken hier binnenin. Nou, al het rubber eruit zien te peuteren. Ja, zie. Dat begint te komen. Ja, volgens mij zit hij los genoeg. Eens even kijken. Oh, ik zie hier nog zo'n uitlijnpennetje zitten. Dus hier zit er eentje en hier. Zou je zeggen, als je die twee los hebt, dan zou het moeten gaan. Dus even kijken. Waar zat hij nou? Oh ja, hier zo. En hier. Tja, volgens mij kwam mijn pennetje los. Oké, dit gaat wat makkelijk. Ik gebruik nou toch een hevel, maar je moet eventjes kijken waar je hem achter haakt, dus dat je niks beschadigt. Kijk, er zijn wel wat uitsteeksels. En nou is die wel los. Poeh, kom maar. Daar is die. Zo. Nou. Ik zie een hoop vet zitten. Ik zie trouwens hier ook een hele hoop vet op zitten. Hier ook. Dus dat ziet er allemaal goed uit. Qua vet ziet het er goed uit. Dat is mooi. Probeer het echt zo schoon mogelijk te houden. Kijk, hier zie je duidelijk van een smerige bende. En dat is mooi, want het moet ook daar zitten en niet aan de binnenkant. Nou, eens kijken. Klinkt mooi hoor. Nou, ik zal even mijn handen wassen en dan ga ik dat vet gewoon weer eventjes wat mooier verspreiden in de tandjes. Zodat het in plaats van een beetje aan de buitenkant zit, weer een beetje op de tandwielen zit. Even een
spaak pakken. Dan kan ik iets verder komen. Zit er weer lekker wat vet op de tandwieltjes in plaats van alleen maar aan de buitenkant. En ja, één ding weet je zeker, dit is het vet wat Bosch graag wil dat je gebruikt. En ik recycle dat gewoon. Cycle, ja, woordgrapje. Nou. Even kijken, soms helpt het als je de as draait. Tja, ineens ging die. Tja. Nou, dat is mooi. Dus met die eraan kon ik hem een beetje zo het tandwiel zeg maar bewegen in de as. En ineens plok ging die. Duurde even. Maar goed, eerste keer hè. Mag het wat tijd kosten. Nice. Kunnen we de boel weer in elkaar zetten. Ik zal de boel even schoonmaken. Dan gaat hij in elkaar. Nou, eens even kijken hoe dat klinkt. Nou. Nog stiller dan die al was. Het is bijna. Zo, mooi. Kan die weer op de fiets? Oh nee, ik wilde nog hier een soort pakking in maken. Deze borgring die zit best wel hoog. Er zit allemaal nog ruimte onder. En ik dacht, eigenlijk wilde ik iets van neopreen of zo maken. Een nauw sluitende neopreen vulling. En dan wat vet erin, neopreen, vet. Om hem helemaal waterdicht te maken. Maar ik kan mijn neopreen nergens vinden.
Wat ik wel heb, is dit spul. Ja, dat is een soort rubber ondertapijt. Eens kijken of het dat wil. Gewoon proberen, joh. Nou, ik heb even zo'n rubber ringetje geknipt. En die gaat zeg maar met wat spanning hieromheen. En dan gaat hij naar binnen toe. Nou, dat zorgt wel voor iets weerstand. Maar sluit hem ook echt heel goed af. Voordat ik hem helemaal monteer, wil ik er nog even wat vet als extra waterbarrière bij doen. Dus ik heb een potje met vet en een kwast. Nou, dan gaat die erin. Kijken of het nog wel wil draaien. Het zal wel. Prima. Nou, dan kan de ring er weer op. En misschien nog wat vet extra als barrière. Maakt het uit. Hupsakee. Nou, hij lijkt goed te zitten. Ja. Hij draait ook nog vrij rond. Mooi. Hebben we daar in ieder geval een extra bescherming tegen vuil en water. Dan deze kant. Ja, dat is wat lastiger. Want als je de as draait, draait de ring mee. Ja. En er komt een pedaal overheen. Krenk. Dus ja, wat kan je hier dan nog extra beschermen? Ik zit even kijken of ik misschien tussen de behuizing en de buitenkap iets kan klemmen. Ik heb even een nieuw ringetje gemaakt. Die gaat met wat vet, ook weer om water tegen te houden, hier zo omheen. En daar komt dan natuurlijk nog de kap overheen. Die perst dat nog wat dicht. En dan
het pedaal, of de krank er nog op. En die duwt dan ook nog een beetje in dat rubber. Nou, ik hoop dat dat bij elkaar nog weer voor een extra seal zorgt. Het enige is, wat ik wel merk, is dat dit een beetje korrelig is. Ja. Maar het is wel zacht, dus ik denk niet dat het geheel kan beschadigen. Maar moeten we over een aantal kilometers maar eens even kijken hoe dat in de praktijk nou uitpakt. Maar goed, hij kan weer in het frame gebouwd worden. Ik heb de klem met de 2 moeren er weer opgezet. Dus nu moeten we hem op zijn plek laten zakken. Er moet niks klem komen te zitten. Die beweegt nog vrij. Deze ook. En die ook. Mooi. Zo. Nou. Gaan we zo de boel aansjorren. En dan kan straks de full speed tuningbox ertussen. Nu dit apparaatje. Het is niet heel groot. Dat is ook mooi. Want dan past het er nog een beetje in achter de behuizing. Dus je moet even netjes een plekje krijgen. Die zit. En dan deze. Kijken, hoe zit dit? Het heeft een specifieke vorm. Klik, zei hij. Dus dat moet ook goed zijn. Dan. Ja. En deze. Oké. Nou, alles een beetje netjes weg. Vouwen. Ja, ik was dus bezig om die kappen erop te zetten, maar op een of andere manier wilde deze kap er niet goed op. En wat blijkt nu? Ja hoor, hij zit met 3 bouten vast. En 1 is net iets korter. En die moet dus hier. En die andere, die kun je op de andere plekken gebruiken. Dus let erop. Eentje is net een tikje korter. En die moet hier. Nou, dan kan het tandwiel. Dat zit hier achter. Eerst een metalen ring. Dan het tandwiel en dan een rubber ring. Dit geval heeft een draad andersom. Dus je moet hem linksom draaien om hem erop te krijgen. Zo. En wil je hem dan vastdraaien, dan heb je dus een M801 nodig. Ik heb deze gekocht voor iets van €28 van Ice Tools. M801 dus. En dat past precies hier zo
in die uitsparingen. En dan kun je hem vastdraaien. Zo. Trapper erop. Nou, de nieuwe ketting, 114 tanden, even blank te maken. Dit is dus wat er steeds gebeurt. Zelfs nu met een andere ketting. Hij rolt gewoon dubbel erop. Tja. Ja, misschien is het dan toch de tandwiel. Moet hier een nieuw tandwiel op of zo. Omdat de ketting dus vast sloeg, heb ik maar toch een bestelling gedaan. En dat zijn deze 2 tandwielen. Super Narrow 18 tanden. En dan nog eentje. En dat is de Super Narrow 15 tanden. Dit is zeg maar, dat komt overeen met de originele. Alleen, ja, ik vind de pedaalfrequentie, als je wat harder fietst dan 25, nogal hoog. Ja, en een manier om dat op te lossen is een kleiner tandwiel achter. Maar ja, die is al behoorlijk klein. En het alternatief is dan een groter tandwiel voor. Geen idee hoe de software van Bosch en de full speed tuning chip daarop reageert. Maar we gaan het zien. Dus 18 tanden gaan erop. Ik weet niet of het uitmaakt, maar ik doe de lettertjes zichtbaar aan deze kant. Ja, daar gaat hij. Het rubber ringetje, de originele, die doe ik er weer voorzichtig op. Dan deze borging. Mooi. Nou, de tanden komen net niet boven dit kapje uit. Mooi. Nou, ik zou maar benieuwen of die ketting nou weer vastslaat of niet. Nou, ik heb een proefritje gemaakt en het fietst echt super. En ook een stuk fijner dat het aantal omwentelingen wat beperkt is. Het enige wat ik merk, en jou hoor, iedereen zal het wel denken. Ja, de 3 kleine tandwielen die slaan door. En die zullen wel vervangen moeten worden. Ik weet alleen niet of dat kan. Of je alleen die laatste 3 kan vervangen. Of dat je weer zo'n hele cassette moet kopen. Nou ja, ik ga eens even zoeken op internet. En dan gaan we dat bestellen. En dan hoop ik dat
het eindelijk zover is dat we de bossen in kunnen. Zo, de fiets is voorzien van een high-rise bar, 7 centimeter omhoog. Voor mij echt een stuk fijner fietsen met een 1,95. Het is wel de grootste Cube die je kan krijgen, 23 inch frame. Maar toch moest het stuur wel iets omhoog. Dus we gaan eens even een ritje maken. We zetten hem aan. En we zetten de full speed aan. Ik heb hem ingesteld op 40. Je kan nu ook nog zeggen, doe hem wat omhoog. Ik vind 40 eigenlijk wel mooi zet. En dan kunnen we gaan starten.